Een klein beetje. Iedereen is benieuwd wie er nu gaat werken. Er is heftig gepoeld. Dus ik denk dat het wel leer. Ik heb in een bakjes achter gezien die wou geen blijven zitten. Dus ja, die zijn even mee. Ik heb prinses Alke gezien die wou geen blijven zitten. Maar die hebben we toch nog weggeduwd gekregen. De wilde gaan afgeschoten. Te vroeg. Te vroeg, jong. Wim, denk je dat het is? De nieuwe van de stemmingmakers is Gerro. Hier staat voor ik de nieuwe van de stemmingmakers en dat is Prins Donner de Tweede. En dat is de eerste prins bij de tweede weer bij de stemmingmakers. Bierman? Ik wil mijn geld druk. Nu hadden we meer. Maar onze prins heeft ook in de spreuk en ja. We hebben lang gezocht naar de prins, maar eigenlijk was het allemaal een beetje nep. Want we hadden al onze prins, want we kosten eigenlijk geen beter van je. Wat had hij van de spreuk? Dat is niet zo leuk. Dan ben ik die vrouw. Ook met dinsdag. Ik denk dat het woord geven aan Prins Conor 2. En dat hij even zien een spreuk iedereen kan gooien. Nou, goeie avond, Joame. Alweer? Ik wou een beetje in een déjà vu moment. Homo! Oh, homo. Hij die rustig. Dat mag je van dadelijk. Nou, dan staan we weer. Weer als het prins, maar waar komen we het weer? Met dat pony. Nou ja, ik zal vertellen. Er was een prins gekozen voor de stemmingmakers voor dit jaar. Nu bleek achteraf dat hij van gedachten is veranderd. Marcel, helaas, jammer. Doe het zieken in de stoon.
Maar zoals Fred altijd zei, het vastloos is een spel wat gespeeld moet worden. En ik was nog niet goed gespeeld nog vorig jaar. Door is nog een keer! Fred! Dus ik dacht... Ja! Ik doe het nog een keer. De spreuk! Dus ja, de spreuk. Geef me je reën om aan te treien. Geef me je reën om aan te treien. Geef me je reën! Oh.